Erik Jekel die probeert niet alleen oplossingen te geven voor grote wereldproblemen die vaak bij het koffiezetapparaat op het werk besproken worden. Nee, hij beantwoordt ook live vragen uit het publiek in eerste hulp bij moeilijke dingen. En als je al 12 afleveringen lang het publiek weet te boeien, dan geeft dat meteen aan hoe goed Back to the Country part 12 is. Met countrymuziek, maar ook 60's, gespeeld door een 7-koppige band. En als je al eerder geweest bent, dan weet je dat ze na de show verhuizen naar de foyer voor een afterparty. Nou, Michael Harte is waarschijnlijk een van de meest populaire cabaretiers in Zeeuws-Vlaanderen. Alhoewel, dat is makkelijk, want volgens mij is hij de enige in Zeeuws-Vlaanderen zelfs. Oh nee, trouwens, dat is niet waar. We hebben Martijn natuurlijk ook nog, hè, uit het land van Hulst. Nou, Michaels nieuwe show heet Wasda. En dat doet hij natuurlijk in het dialect van Terneuzen. Met af en toe een beetje West-Zeeuws-Vlaamse tongval. En heel veel leuke muziek. Ieren kunnen kerst vieren. Een intimate evening wordt bij Virgil O'Mortiel altijd een muzikaal feest met traditionele Ierse muziek met klassieke instrumenten als de Keltische harp, de Julian pipes en de bodhrán. It was 1915 and on Christmas Day, on the Western Front the guns all died away, and lying in the mud on bags of sand, we heard a German sing from no man's land. All's calm, all's bright, all brothers hand in hand. In 1915 and in no man's land. Je zou zo mee gaan zingen, maar Jingle Bells laten we daar nog maar heel even mee wachten. En dan eindelijk iets voor de kleintjes. Pip en Pelle.
En ze zetten in chaos in het Sprookjesbos de zaal op zijn kop. En het allerleukste is natuurlijk dat de kinderen verkleed mogen komen als hun favoriete sprookjesfiguur. En we zitten dan al in het nieuwe jaar en na deze kindervoorstelling volgt een avond met Michiel Boslap. En deze pianist heeft een eigen sound ontwikkeld. Moderne pianomuziek dus. Michiel Boslap. En een week later nog meer pianomuziek, maar dan heel anders, met acrobatiek door Gogol en Max in Concerto Humoroso. En ze brengen de beste scènes uit hun 30-jarige carrière.
Nou, dus niet alleen muziek, maar ook een avondje lachen. Raymond van het Groenewoud, die kreeg in 2015 na 6 uur spelen op de Gentse feesten zoveel lof dat hij een nieuw lied maakte. Maar het duurde wel een paar jaar voordat het klaar was. Dus hij komt nu niet alleen met een nieuwe theatertour, maar ook met die nieuwe single. Op algemene aanvraag. En hij vindt een filmpje overbodig, want ik denk dat iedereen wel weet wat voor soort muziek dit is. Dan hebben we Exclusive Company. Exclusive Company brengt in Trash Lake een vurige dansvoorstelling over seksuele identiteit en diversiteit. En ondanks alle aandacht, toch voor veel mensen nog geen gemakkelijk onderwerp. Maar in Trash Lake wordt dat op een heel eigen manier gedaan. En dan krijgen we Vuile Huigelaar. En als ik het zeg, dan kun je het waarschijnlijk zo zingen. Ja, ik doe het niet, maar ga je gang. Omdat ik zoveel van je hou en andere foute liedjes. Het wordt weer een avond Amazing Cabaret met Paulette Willemsen en Saskia van Zutphen. Ik zeg oeh. Ik zeg oeh. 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 Lig op mijn kussen, stil gedromen. Weet je niet dat ik nog van je hou? Lig op mijn kussen, stil gedromen. Want liefste, ik blijf je steeds trouw. Vooral doorgaan, dat is vooral op Barry Stevens zelf van toepassing. 77 jaar is hij inmiddels. Hij danst, hij zingt, hij acteert en hij vertelt een indringend verhaal. Want zijn levensverhaal ging niet over rozen. Hij moest naar Nederland vluchten omdat het uiten van zijn geaardheid in die tijd in Groot-Brittannië verboden was. Een boeiende avond dus. So long as men can breathe and eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Ik was 13, smål verliefd op de jongen. And it was my father, met trillende stem, vertelde mij dat mama was overleden. Maybe I will meet him Sunday, maybe Monday, maybe not. I knew a man, Bojangles, and he danced for you in worn-out shoes with silver hair. Vanaf de opening van 's morgens vroeg tot 's avonds laat gaf ik les. Zocht ik docenten, loste ik problemen op, maanden achtereen. Dance Unlimited eiste heel veel van mijn tijd. Barry Stevens, ja, dan zeggen ze wel eens iets over Mick Jagger. Maar goed, ze schelen maar een jaartje, hè? Over de plattelanders, daar kan ik heel kort over zijn. 4 uitvoeringen met bekende en minder bekende gezichten. En dat is het. Meer willen ze er zelf nog niet over kwijt. Maar ze staan wel weer 6 keer hier op de planken. En dan zijn we weer toe aan een talent van John. Martijn Krins speelt Mesthoop. Martijn Krins die won de jury- en publieksprijs op het Kamerettenfestival 2009. Maar hij ging als acteur en muzikant verder. En zo trok hij de wereld in. Via theater, film, muziek, voetbalkantines, de nodige kroegen, natuurgebieden en gemoedstoestanden is hij dan toch weer terug als cabaretier.
En we gaan verder met de Evergreen Top 1000 Live Band. Een hommage aan Kees Veerman van de Cats. Hij overleed in 2014. En dit wordt niet een avond met muziek van de Cats, maar allerlei klassiekers. Van Queen, Hazes, Manuela tot The Who en van ABBA, The Cats, Bee Gees tot U2. Evergreen Top 1000 Live. Yes, I love you. Evergreen Top 1000 Live komt naar u toe. Liefhebbers van dans, die moeten zeker naar de Ukrainian National Ballet. En zij brengen Swan Lake, het Zwanenmeer, van Tchaikovsky. Een drama en tragedie in de strijd tussen goed en kwaad. Over de romantische liefde tussen prins Siegfried en prinses Odette, de koningin van de zwanen. Het volgende verhaal, dat klinkt als een soap, maar het speelt zich af in de Gouden Eeuw. Julika Marijn speelt in de schaduw van Rembrandt. Nou, even in het kort. Geertje Dirks was Rembrandts tweede vrouw. En ze was jarenlang zijn minnares. Ze voedde zijn zoon Titus op. Ze zag zijn meesterwerken, waaronder de Nachtwacht, ontstaan. En stond zelf ook model voor de grote schilder. Totdat Hendrikje Stoffels ten tonele verscheen. En ze werd bruut opzij geschoven en uiteindelijk door Rembrandt opgesloten in een tuchthuis. Nou, in een soap is het verzonnen, maar dit is dus allemaal echt gebeurd. En pater Moeskroen geeft een rondje, want zij bestaan 35 jaar. En ze spelen natuurlijk muziek, maar vertellen ook over de hoogte- en de dieptepunten. Leren kennen in de Burger King en ik was meteen verliefd. Na 7 weken trok ze bij me in, maar na de 8e vertrok ze met mijn fiets. Laat me niet alleen. Ik zei hey, ho, je krijgt het niet cadeau. Maar ze was er al met al mijn zooi vandoor. En ik zei hi, ha, doe toch niet zo raar. En ik stond erbij en ik keek ernaar. Nummer 2 was Bea van de bakkerij. Ja, dat was liefde op het eerste gezicht. Maar na een koekje was het ene bakkelei en ik snapte niet hoe ik ooit was gezwicht. Laat me niet alleen. En ik zei hey, ho, je krijgt het niet cadeau. Maar ze ging er wel met al mijn zooi vandoor. En ik zei hi, ha, doe toch niet zo raar. Ik stond erbij en ik keek haar na. Heb ik
geen spullen meer, mijn hele huis is leeg. Op het kale beton zet ik me neer. Maar ik ben gelukkig, ja zelfs zonder vrouw. En al heb ik helemaal niks, het is nooit meer. Laat me niet alleen. Ik zei hey, ho, je krijgt het niet cadeau. Maar ze was er al met al mijn zooi vandoor. En ik zei hi, ha, het doet ook niet zo raar. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Oh ja. En ik zei hey, ho, je krijgt het niet cadeau. Maar ze was er al met al mijn zooi vandoor. En ik zei hi, ha, het doet toch niet zo raar. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Oh ja, ik keek ernaar. Theater van de Klucht brengt met O.O. Den Haag een klucht, maar dan met een hedendaags thema. Den Haag, het is een van de meest besproken steden van Nederland. En dat komt natuurlijk met name door die gebouwen van de Eerste en de Tweede Kamer. En ook door dit torentje hier. En helemaal zo vlak voor de verkiezingen. En dat is precies het moment dat het doek opgaat van de hilarische theatercomedy O.O. Den Haag. Met in de hoofdrollen Sabine Beens, Arjen van Bavel en ik. We kijken binnen in het appartement van een veelbelovend politicus die hoge ogen gooit, zo vlak voor de verkiezingen, in de peilingen. Sterker nog, hij zou wel eens de nieuwe minister-president van Nederland kunnen gaan worden. Maar dan wordt er aangebeld en er komt iemand binnen die de carrière van deze man lijkt te veranderen in een complete puinhoop. Lijkt, want niets is wat het lijkt in deze politieke klucht, die overigens niet zo heel politiek correct is. Maar wel heel leuk. Vanaf januari in de theaters in Nederland, O.O. Den Haag. En dan is het weer tijd voor live muziek. Willow May brengt eind maart Song of Songs. Maar ze geeft hier alvast een voorproefje. Geef ze een applaus. Moet nog even iets klaargezet worden. Hallo May, dat ben jij? Ja, dat ben ik. En wie heb je meegebracht? Jan, mijn broer. Voor degenen die denken dat is vast haar man, nee, of haar vriend. Het is mijn broer. Dan ga ik nu automatisch al kijken of jullie op elkaar lijken. En, vind je dat? Hij zit net gebukt. Ja, ik geloof het wel. Ja? En hoe is het zo gekomen om dan met z'n tweeën op te gaan treden? Goh, ja, dat is al heel lang geleden. Heel lang geleden. Ja, want ik maakte met mijn broers vooral ruzie. Oh, nee, ja, nou ja, goed. Hij speelde gitaar. Hij is wat ouder dan ik. En ik ging auditie doen voor de Haven voor Muziek en Dans in Rotterdam. En toen dacht ik, ja, dan moet hij me maar even begeleiden. Want zo is het eigenlijk begonnen. En toen speelden we Sacrifice van Anouk. En ben je aangenomen? Ja, ik ben aangenomen, ja. En afgemaakt? Afgemaakt ook nog, ja. En nu samen het land door? Ja, inderdaad, volgend jaar. Ja. En hoe bevalt dat? Ja, we vinden het wel heel leuk om samen te doen. Ja, het is natuurlijk superleuk om iets... we kennen elkaar heel goed, maar ook weer op een hele andere manier dan via de muziek. En via de muziek elkaar weer nog beter te leren kennen. En nog meer van elkaar te leren en zelf te ontwikkelen. Ja, vind ik heel erg leuk. Maar dat is heel veel samen met je broer. Ja. Samen in de auto, samen terug naar huis. Maar dan toch niet meer samen bij papa en mama? Nee, dat niet. Alsjeblieft niet zeggen. Nee, we hebben allebei ons eigen gezin. Wat gaan jullie doen? Wij gaan een klein stukje doen van de voorstelling die nog gemaakt moet worden. Dus het is echt een heel klein mini-stukje van de voorstelling Song of Songs, muziektheater. Ja, we gaan natuurlijk een mooi voorproefje geven van wat dat gaat worden met muziek van het album. Je hebt nog tot maart. Het zou dus makkelijk kunnen dat wat je hier brengt er in maart niet in zit. Kans is klein, maar het zou in theorie kunnen, ja. Oké. Willow May, Song of Songs. Feel the wind rushing by.
with my eyes closed of light. See me waiting for sunrise. Little clouds when I sigh, drawing paintings in the sky. See me waiting for sunrise. Ik ga vanavond een reisje maken. Een reisje dat vanavond heel kort is, maar volgend jaar misschien een heel stuk langer. Waarbij jullie allemaal meegaan. Een reis, hoop ik, op zoek naar de liefde. Begint en eindigt bij de liefde. De liefde inspireert mij en voornamelijk het Hooglied, Song of Songs, waar deze liedjes die we spelen op gebaseerd zijn. En ja, de liefde. Ik hoop dat jullie allemaal met mij meegaan. Maar ik heb een grote vraag. Want wat is liefde? Love has the immense ability to help heal the devastating wounds that life sometimes deals us. Love has the immense ability to help heal the wounds that life sometimes deals us. Feel the wind rushing by, with my eyes closed of light. See me waiting for sunrise. Little clouds when I sigh, drawing paintings in the sky. See me waiting for sunrise, where hides the orange of lightning of dawn. Oh, western wind guide us. Oh, southern wind warm us. Oh, northern wind freeze us, 'cause we don't know where to go. See the footsteps in the snow, can hardly see where they go. Will I follow or wait for sunrise? I'm still waiting for sunrise, where hides the
lonesome golden sunbeam shines a light as it seems. Maar ik vraag me ook af hoe het zit met de wonden die de liefde heeft veroorzaakt. De wonden die zijn ontstaan doordat we hebben gedurfd en hebben geprobeerd, maar waarin we zijn achtergelaten en teleurgesteld. Ik wil langs wegen van verlies, verdriet, eenzaamheid op zoek naar echtheid. Echte liefde. Ja, precies. En ik hoop dat ik vrijheid, speelsheid en onbevangenheid vind. Want hoewel ik de liefde moeilijk vind om te vertrouwen en haar moeilijk vind om toe te laten. Ja. Is die zoetsappige, sentimentele liefde toch waar ik naar verlang. Hey, hey. This love is patient, this love is kind. It just does not envy, just isn't blind. It always protects, it trusts in it all. The perfect, the greatest love of them all. Hey, hey. This love is patient, this love is kind. It just does not envy, just isn't blind. It always protects, it trusts in it all. The perfect, the greatest love of them all. You ask me to write songs about love. Love with a capital L. Love with a pride, love with a doubt. Love you expect us to feel. This love is patient, this love is kind. It just does not envy, just isn't blind. It always protects, it trusts in it all. The perfect, the greatest love of them all. Couldn't you ask me to write about hate? Hate is much easier to describe. Hate is stronger, lasts longer. Oh, with hate there are tears yet to wipe away. This love is patient, this love is kind. It just does not envy, just isn't blind. It always protects, it trusts in it all. The perfect, the greatest love of them all. If I had to write songs about pain and cries, I would just have these perfect 6 lines. If I had to write songs about pain and cries, I would just have these perfect. Love isn't patient, love isn't kind. Love always envies, love is so blind. It makes me feel awful, makes me want more tears, makes me write more songs and have way better careers. Well, maybe that's just not what it is. Ooh, yeah.
Jan Beuving, die won al een heleboel prijzen. Maar zijn volgende doel is blijvende indruk te maken. En dat gaat hij doen in Restanten. En Fred Delfgauw en Ida van Dril brengen King Lear terug naar de essentie. De strijd met het ouder worden. En hoe ze dat doen, dat zie je in King Lear. Fred Delfgauw en Ida van Dril hebben het eeuwenoude verhaal King Lear van William Shakespeare bewerkt tot een zeer elementaire en eigenzinnige versie. Een prachtige voorstelling. Het is natuurlijk meegenomen als je het verhaal van King Lear kent, maar het is niet per se noodzakelijk om deze voorstelling gewoon te kunnen volgen. Feitelijk hebben zij teruggebracht naar de essentie. De strijd met het ouder worden, de zorg, de nalatenschap, omgaan met teleurstellingen en trots en uiteindelijk alles kunnen loslaten. De man die alles verloren heeft, moet buigen of barsten. Het verstoten kind uit de verscheurde relatie vecht ervoor om haar vader terug te winnen. Of dit lukt, in de weerwar van het dagelijks leven in ieder geval niet. Misschien wel in dit boosaardige sprookje King Lear. Grimmig. We hebben deze avond nog meer Johns talent. Want Bas Birker, dat is een best sympathieke Nederbelg, zegt hij zelf. Maar schijn bedriegt. En ook dat zegt hij zelf in blijde verachting. Als je met de auto naar Holland rijdt, voor een Vlaming is dat de hel op aarde. Hè? Maar daar zie je mooi het verschil tussen Nederlanders en Vlamingen. In Nederland is alles geregeld bij de auto, hè? Alles. 60 jaar geleden werden de autostrades aangelegd. Hebben ze een onderlaag gelegd met grind en teer. En dan nog een laag eroverheen, waar je overheen kan rijden. In België zijn ze ook begonnen, hebben ze die onderlaag gelegd. En dan zei er iemand, dit is ook heel mooi. Wie wil de duvel? Nou, en dan is iedereen weer weggegaan. En dan zei er iemand, maar we gaan wel de snelwegen verlichten. Dat je wel kunt zien in welke kuil je nieuwe auto naar de klote gaat. Ongeveer dezelfde periode als de Kennedy-tunnel werd gebouwd. Dat is toch ook een Belgemop happening, hè? Dat is toch gewoon een Belgemop live. We gaan een tunnel bouwen. Waar? Aan het eind van de ring. Een ring heeft geen eind. Oh ja. Leg hem anders halverwege en schrijf er heel groot op 70. Waarschijnlijk wordt het geen wonder dat ze die Kennedy vermoord hebben ook, hè? Dat is echt, die bouwt er nou zo'n tunnel.